Bij opgravingen werd eigenlijk altijd alleen het hoofdgebouw van een Romeins villa-complex opgegraven. Maar bij het onderzoek wat we nu hebben uitgevoerd, hebben we gekeken naar het hele villa-terrein. Want er waren nog veel meer gebouwen die daarbij hoorden. Want wat zag je nou als je door dat wuivende graanlandschap van Limburg in de Romeinse tijd liep? Dan kwam je bij zo'n villa-landgoed. Op het terrein zag je dan als eerste de Jupiterzuil. Een grote natuurstenen pilaar waar bovenop een beeld van de zittende Jupiter zat. En die zuilen vond je eigenlijk bij ieder villa-terrein of villa-landgoed. En dat gaf aan dat de mensen in ieder geval een bijzondere verering hadden voor de god Jupiter. Links en rechts waren vaak allerlei bedrijfsgebouwen, kleine boerderijtjes, opslagruimtes, graanopslagplaatsen die natuurlijk belangrijk waren. En recht voor je zag je het hoofdgebouw in de verte. Wat je ook vaak zag op dat erf was een siervijver en ook allerlei moestuinen, want er werd van alles ook verbouwd op het villa-terrein zelf. Maar goed, het ging natuurlijk voornamelijk om dat graan en dat is waarom je vaak hele grote graanopslagplaatsen ziet op deze villa-terreinen. Het belangrijkste gebouw was uiteindelijk het hoofdgebouw. Dat was waar je naar keek als je dat villa-terrein opkwam. Dat was een gebouw wat vaak begon als een hele eenvoudige houten boerderij, maar in de eerste 3 eeuwen na Christus zich ontwikkelde tot een soort landhuis met allerlei Romeinse elementen daarin. Het nieuwe onderzoek heeft ons in staat gesteld om een aantal van die villa-gebouwen opnieuw te reconstrueren, zoals de villa van Verlengendaal of die van Ravensbos. De enige Romeinse afbeelding van zo'n villa zien wij in deze grafkist uit Simpelveld. We zien een gebouw met een dakpannendak, met een mooie sierlijst bovenop en ook allerlei decoraties. De ramen zien we zitten die gesloten konden worden met luiken. Maar daar zat ook vensterglas in, wat in de Romeinse tijd al ontwikkeld was. En we zien ook de deur met een groot slot. Rijke villa-bewoners lieten zich vaak vlakbij hun eigen villa begraven. En het aardige is dat deze grafkist uit Simpelveld, waarin een vrouw is begraven, dat deze ook daadwerkelijk bijna op een villa-terrein is gevonden. En ook dat villa-terrein hebben wij in het kader van dit nieuwe onderzoek onderzocht. En daar hebben we ook heel veel gebruik kunnen maken van de afbeelding van de villa zoals die in deze grafkist staat.